De toonbeelden van Anton de Kom moeten worden voortgezet. Hieraan werkt de Papa Anton de Kom PADK Suriname Consciousness Movement. De movement is vorig jaar op de jaardag van Anton de Kom opgericht door onder andere Kenneth Sloten en Richenel Rijssel. In het programma In Gesprek Met gaven de oprichters aan dat zij mensen willen aanzetten tot het nadenken over hun positie in de samenleving. De PADK Suriname Consciousness Movement wil samen met de gemeenschap werken aan een cultuur die bijdraagt aan de ontwikkeling van ons land. Hebben wij in een groep, we noemen het de initiatiefnemers, die regelmatig bij elkaar kwamen om te praten over vraagstukken in onze samenleving. Mm-hmm. En waar we iedere keer weer op stuiten, was het bewustzijn van de Surinaamse mens. Mm-hmm. Het bewustzijn om identiteit te hebben, om identiteit te zoeken, om cultuur te hebben, om cultuur te zoeken, om je in een onafhankelijke republiek na 45 jaar daadwerkelijk die gang te zetten naar onafhankelijkheid, naar bewustwording en al dat soort dingen. En toen hebben we het plan opgevat om een movement op te richten. Een beweging dus, om die idealen van Papa Anton de Kom voor te stuwen en mensen hun bewustzijn te triggeren om dat over te nemen. De PADK Consciousness Movement zal op 22 februari een lezing houden. Sloten zegt dat er aandacht besteed zal worden aan Anton de Kom als persoon, maar ook aan zijn werk en zijn idealen. Rijssel zegt dat het bewustzijn van de idealen van Anton de Kom gekweekt moet worden. De overheid is al een beetje begonnen om onze universiteit naar Anton de Kom te benoemen. Ja. Maar menigeen die, ik durf er zelf op te wedden, dat menigeen die daar heeft afgestudeerd, niets van Anton de Kom weet. De vraag is of ze ooit zijn boek Wijstaal van Suriname hebben gelezen. Ja. Nou, als je dat weet en je merkt dat, dan kun je minimaal moeite doen om te zeggen van, weet je wat, laten we de rest, die daar nooit geweest is, maar die wel onderdeel is van dit land en de toekomst is, dat die eigenlijk nu als zich gaan bewust, met iets bewuster gaan maken, dat onze helden veel meer zijn geweest dan welig de manier was worden beschreven. Richenel Rijssel, lid van de Papa Anton de Kom Suriname Consciousness Movement.